Ik doe een grote blauwe schort aan met mijn armen helemaal bedekt. Ik doe handschoenen aan, die trek ik over mijn mouwen helemaal aan. Ik doe een speciaal mondmaskertje op. We hebben mondmaskertjes in speciale gradaties. Dat hangt vanaf wat voor ziekte je hebt. Dus ik doe de speciaal op die daarvoor bestemd is. En ik doe nog een spatbril op om mijn ogen te beschermen. De Frieske ziekenhuizen zijn klaar voor de opvang van patiënten met coronavirus. Liekers in de Tjongerskons op het Jereveen. De protocollen voor infectieziekten binnen uit de kost hellen. In de Tjongerskons binnen zo'n speciale isolatiekamers inrichten voor de opvang van patiënten. Dit is een kamer die werkt met bepaalde luchtdrukken. Dat de besmetting niet naar buiten toe kan in ieder geval. Dus die deuren die nu nog openstaan, die gaan dan dicht. En dan komen we helemaal verkleed binnen. Dat is voor een patiënt natuurlijk wel even een dingetje. En dan lig je echt geïsoleerd van alles lig je op deze kamer. Als dan duidelijk wordt dat deze patiënt de klachten heeft die bij het coronavirus jaren, dan wordt deze patiënt bij ons in de decontaminatieruimte plaatst. Dat is een ruimte die afsluiten is van orenpatiënten. En daar wordt dan verder uitvragen van waar is deze patiënt geweest en bevalt hij onder de risicocategorie. Wordt dat zo'n als risicopatiënt, dan wordt er voortdurend contact opgenomen met de GGD, de arts-microbioloog of het RIVM. Voor zover bekend is nog net één in Nederland besmet met het virus. Wel worden toch mensen vastzorgsmaatregels nam. Moerkapjes ben haast oeral uitverkocht. Schappen van elektronica-bedrijven rijdt je leeg. Toch leveringsproblemen en squallen ze excursies aan. Bijgelijks Pieter Jellers Impuls in Ljout. Die zoen op squalreis naar Rome. Ook op sportgebied had de uitbraak van het coronavirus consequenties. Zo gaat het wereldkampioenschap shorttrack in Zuid-Korea net terug. Ja, dat is natuurlijk heel zuur. Ik had heel erg graag mijn wereldtitel willen prolongeren. En in ieder geval, nu heb ik de kans niet eens. En aan de andere kant, ik ben nu nog een jaar wereldkampioen. Maar dat is eigenlijk ook helemaal niks waard. Want ja, je wilt gewoon het WK rijden. En het is een heel raar einde van het seizoen zo. Hoe het virus is nog een soort onduidelijk. Nevens medici is het een kwestie van tijd, want het virus ook in Nederland aangetroffen wordt. In het ziekenhuis zelfs meiden ze haar er in alle gevallen geen zorgen over. Ik ben er niet bang voor. Van stel, er zou nu straks een patiënt binnenkomen, dan is dat precies dezelfde patiënt als iemand anders met een besmettelijke ziekte.